Soms luidt het op een knopje. Goedemiddag gemeente, hartelijk welkom in deze bijzondere dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. We nemen vandaag afscheid van onze dominee Tietje Hipma. En de bloemen die gaan vandaag dan ook met onze dank en als groet naar haar. Ali Pars Anema heeft afgelopen week een pacemaker gekregen. Ze is gisteren weer thuisgekomen uit het ziekenhuis. Tabe van de Veen is opgenomen in het Jelgershuis. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. De collecte, er is vandaag 1 collecte en die is bestemd voor Hope en Prison Ministry. Onze voorgangers zijn vandaag dominee Marco Roepers uit Achlem en dominee Tietje Hipma uit Kimzert. Lector is vandaag Pietie Visser en de muzikale begeleiding die wordt vandaag verzorgd door Otto en Gonnie Roelofsen. Ons intoslied is Psalm 100, de versen 1, 2 en 4 en we zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst toe. En na de dienst is er gelegenheid om nog een kopje koffie of thee te komen drinken. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in de naam van deze God groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen.
Ga maar zitten. Zoek maar een plekje op. Ik wacht wel even. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we. We zijn gekomen om afscheid te nemen van onze dominee, die ons zo lang heeft gediend als gemeente. Maar we komen hier voor u. Want wij staan in uw dienst. Maar voelen we dat altijd wel zo? Leven we wel zo? Kunnen we wel voor u verschijnen? Of leiden onze dagelijkse wegen ons soms ver van u vandaan? En daarom vragen we u, wees barmhartig over ons. Wees genadig. Want zo kunnen wij voor u verschijnen. Zo kunnen we verder gaan met u. Want met u gaan wij altijd weer verder. Omdat u ons toelaat voor uw aangezicht. Wees barmhartig over ons. En maak ons tot uw gemeente. Zorg ervoor dat wij altijd in uw dienst staan. Wat er ook gebeurt. Goede God, vergeef ons. En laat ons toe voor uw aangezicht. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Dan zingen we nu God is leefde. God
Lieve mensen, wat bijzonder om hier vanmiddag allemaal samen te zijn. Ook met de mensen die thuis met ons verbonden zijn, tot en met aan Zuid-Afrika toe. Dus dat is fantastisch. Ja, ik heb eens een keer een lezing gehoord. En die meneer die vertelde, als een kind vertelt wat je later heel graag wilt worden, dan moeten mensen daar heel goed naar luisteren. Want dat zou wel eens iets kunnen zeggen over jouw bestemming. Nou, en weten jullie wat ik vroeger graag wou worden? Toen ik een jaar of 4, 5 was, we woonden op een boerderij in Wiehoord, zo'n kop-hals-romboerderij. En in die kop was een grote kelder waar vroeger de melk en de kazen neergelegd konden worden, ook die stenen bankjes. En toen ik dus een jaar of 4, 5 was, toen werd die kelder daar uitgesloopt en er werden slaapkamers van gemaakt, want we hadden een groot gezin. En die boerderij die stond op een oude terp. En we gingen daar gewoon allemaal schatten vinden in de grond. Dus ik wou archeoloog worden. Ik wou schatgraver worden. Ja, en nou ben ik dominee geworden. Iemand zegt het al, dat is hetzelfde toch? Ja, dat vind ik helemaal. En vanmiddag gaat het dus ook over schatten. De lezingen van vanmiddag, die horen bij de eerste zondag na Pinkster. Het is vandaag de eerste zondag na Pinkster. Dat is de zondag Trinitatis, omdat we het feest van de Heilige Geest hebben gevierd. Vader, Zoon en Geest, de drie-eenheid. Maar het is vanouds ook de zondag van de leerlingen, die de Geest ontvangen en het evangelie, het goede nieuws, de wereld in mogen dragen. De zondag van de leerlingen. En ik heb deze zondag uitgekozen voor mijn afscheid, omdat ik ook ooit in Krabbendam begonnen ben op deze eerste zondag na Pinkster. En toen ging ik afgelopen weken wat archeologisch onderzoek doen. En toen ontdekte ik dat ik in 1982 als student ook op de eerste zondag na Pinkster mijn eerste kerkdienst heb gehouden. En dat ik ook in Winsum op de eerste zondag na Pinkster ben begonnen. En nu dus een afscheid op de eerste zondag van Pinkster. We gaan straks luisteren naar die verhalen die erbij horen. Maar eerst gaan we een lied zingen als een gebed om de Heilige Geest. Om het vuur van Gods Geest. Dat kun je zingen, nee, we zingen dat gewoon in 3 talen. En iedereen die probeert dat maar mee te doen. Het Latijn, het Nederlands en het Fries. En je mag het zingen op de toon die je zelf wilt. Sopraan, alt, tenor, bas, maak er een mooi meerstemmig iets van.
En dan gaan we nu luisteren naar het verhaal, de parabel, de gelijkenis van de schat. Zijn jullie klaar voor een verhaal? Ja. Kijk, ik heb hier een doos. Ik vraag me af of hier een gelijkenis in zit. Het is een kostbare gouden doos. En gelijkenissen zijn ook kostbaar. En het ziet er ook wel uit als een cadeau, als een geschenk. En gelijkenissen zijn ook een geschenk. Dat je al hebt gekregen voordat je geboren werd. De doos is dicht, er zit een deksel op, het lijkt wel een deur. Hij is dicht. Gelijkenissen zijn soms ook dicht. Ik weet niet waarom, maar ik weet wel, als je maar iedere keer terugkomt, dan gaat hij een keer open. Zullen we eens kijken wat erin zit? Wat zou dit nou zijn? Het zou een slinger kunnen zijn. Of een touw waarin je kunt klimmen. Of misschien is het ook wel een voetbalveld. Het is mooi vierkant. Hier heb ik een bed. En een tafel. En een stoel. En een kist om geld in te doen. En ook nog zakken met eten. Met graan of bonen of suiker. En een mooie lamp om 's avonds aan te doen als het donker wordt. Die kan mooi op de tafel staan. En een hele mooie vaas. En hier is een meneer. Ik denk dat dit een huis is en dat dit het huis is van deze meneer. Dus kijken of er nog meer in de doos zit. Ja, er zit nog iets in. Kijk. Wat zou dat nou zijn? Misschien een sjaal. Of een gordijntje. Of, kijk eens. Zien jullie dat? Weet je wat ik denk dat het is? Ik denk dat het een aardappelveld is. Dat denk ik. Of graan met mooie richtjes erin. Nou ja, ze hebben net zijn hele rug, maar wel een beetje. Een veld, een akker. Een akker. Nu hebben we alles
voor het verhaal? Er was dus iemand en die zei zulke bijzondere dingen. En hij deed zulke wonderlijke dingen dat mensen hem wel moesten volgen. En toen de mensen hem gingen volgen, toen vertelde hij over het koninkrijk van God. Maar de mensen wisten niet wat dat koninkrijk van God was, waar ze het mee moesten vergelijken. En daarom vroegen ze het hem. En op een dag vertelde hij: het koninkrijk van God lijkt op een schat. Op een schat die verborgen is in een akker. En toen kwam er iemand en die liep over de akker en hij vond de schat. Hij vond de schat. En hij verborg hem opnieuw. En hij verkocht alles wat hij had. Zijn tafel en de lamp, de mooie vaas, de stoel, zijn kist met geld, alle eten dat hij in huis had en zelfs zijn bed. Hij verkocht alles met vreugde en hij kocht de akker met de schat. En nou vraag ik me af, wat dat nou is met die schat, dat iemand vol vreugde alles verkoopt daarvoor. Ik vraag me af, wat zou dat eigenlijk zijn, die schat? En ik vraag me af of jullie wel eens dicht bij zo'n schat zijn geweest. Ik vraag me af waar dit in werkelijkheid zou kunnen zijn. Nou, daar kunnen we vanmiddag mooi nog eens eventjes over nadenken. En dan gaan we nu eerst een lied zingen. Een lied, ja, dat iemand zou kunnen zingen die een hele mooie schat heeft gevonden. Een heel blij lied. En dat is elke dag verteld over God de Heer. En ja, dan kan het niet anders dat we dat in kanon moeten zingen. Gaan we doen? We gaan het eerst 1 keer met z'n allen zingen. En we zijn met een heleboel, dan gaan we het gewoon proberen. Eerst 1 keer met z'n allen en dan de tweede keer en de derde keer. Dan beginnen jullie. En jullie de tweede regel, en jullie de derde en jullie vallen met de vierde in. Ik geef het wel aan. We gaan het gewoon proberen. 3 keer.
Mooi zijn jullie. Prachtig. Helemaal mooi. Nou gaan we luisteren naar kleine stukjes uit de 3 lezingen die horen bij deze zondag. Elke keer dat ik mij voorbereid om lector te wezen, moet ik om mijn heid denken. Mijn heid wie ouderling en destijds moesten ze ook preek lezen. Dus het wie zijn beurt. En het, goed voorbereid natuurlijk. En hij zou nog gauw even zijn tosten poetsen. Gebed eruit. Ja, dwars erop. En toen, wat moest ik doen? Nou, dan gingen ze maroniëren dat hij moest uit mijn man haar gebed maar niet. En dus hij had de hele preek, maar nu moet zo had er praten les. Want het was voor dat gebed moet. Ja, uw man kon er net bij wijzen vertellen, maar die ging gebed niet mooi. Dus ik ben altijd maar blij dat het weer goed komt. Maar mij. Jesaja 50, vers 4. De Heere heeft mij als een leerling leren spreken, om met het woord de moeder te kunnen ondersteunen. Hij wekt elke morgen. Hij wekt mij het oor, opdat ik horen, zoals leerlingen doen. Uit 1 Johannes 4, de versen 7 tot en met 9. Vreunen, laat u ze waar leef hebben, want de leefde komt van God. Elk die het leef had, is een ben van God en kent God. Die het net leef had, kent God net, want God is leefde. Daarin is Gods leefde onder ons ontlucht komen, dat er in zijn eenlingszoon in een vrouw stuurd had, dat wij door hem het leven vinden zouden. Lucas 6, de versen 36 tot en met 38. Wees barmhartig, zoals jullie Vader barmhartig is. Oordeel niet, dan zal er niet over je geoordeeld worden. Veroordeel niet, dan zul je niet veroordeeld worden. Vergeef, dan zal je vergeven worden. Geef, dan zal je gegeven worden. Een goede, stevig aangedrukte, goed geschudde en overvolle maat zal je worden toebedeeld. Want de maat die je voor anderen gebruikt, zal ook voor jullie worden gebruikt. We zingen nu lied 315, de versen 1 en 3. Amen.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus, broers en zusters. We zijn gisteravond met het hele gezin bezig geweest om schatten te maken voor jullie. Kijk, allemaal schatten. En elke schat die heeft 7 mooie gekleurde kralen. En elke schat heeft ook een mooi rood draadje. En elke schat heeft ook nog 7 kleine kraaltjes die daar mooi tussenin passen. En jullie krijgen er straks allemaal eentje mee. En ik wil jullie nu iets vertellen over de schat die ik gevonden heb. Kijk, van die schat kun je een mooi armbandje maken. En ik wil jullie iets vertellen bij die 7 kralen. De eerste. Een schat. Etty Hillesum, een Joodse vrouw die omgekomen is in de Tweede Wereldoorlog. Die schreef in dagboeken over hoe zij haar schat vond. Ze zei, God, als ik heel diep in mezelf kijk, naar het diepste in mij, daar vind ik waar het echt om gaat en dat noem ik God. En ze zei, God, ik denk dat jij ons niet kunt helpen vandaag in deze verschrikkelijke tijd. Maar we kunnen jou wel helpen. Door dat stukje God in ons te bewaren. En misschien kunnen we ook in elkaars harten dat stukje God opgraven. Dat was de schat waar Etty Hillesum over sprak. En dan de tweede. De liefde. Je zou van die schat en van God ook kunnen zeggen, dat is liefde. Wisten jullie dat deze kerk in 1836 is afgebrand door een blikseminslag? Toen is die nieuw gebouwd en op 10 december 1937 is die nieuw gebouwd, is die weer geopend. Dat staat op dat mooie bord daarachter. En hij is geopend met de woorden, God is liefde. Die we net gehoord hebben uit 1 Johannes 4. God is liefde. En Johannes zegt, iedereen die God lief heeft, is een kind van God en kent God. God is liefde. En ik heb in mijn jaren van dominee zijn steeds meer ontdekt dat we zo God mogen zoeken in alle dingen. Die rode draad van de liefde. In alle mensen, in alle dingen. Gods goedheid in deze schepping. En dan heb ik deze. Die gaat over onderscheiding. En de tekst waarmee ik begonnen ben in mijn eerste gemeente in Krabbedam. Dat was de lijftekst van professor Vieret, bij wie ik studeerde in Amsterdam. En die heel veel geloof heeft overgedragen. En hij zei met Paulus, dit bid ik, dat jullie liefde steeds meer overvloedig mag worden, in helder inzicht en alle fijngevoeligheid, om te onderscheiden waar het op aankomt. En ik heb de afgelopen jaren geleerd over geestelijke begeleiding en over het onderscheiden. Hoe belangrijk het is dat we met elkaar oefenen om te onderscheiden waar het werkelijk op aankomt in ons leven. En de vierde,
die gaat over de leerling, hebben we net gehoord. De Heere heeft mij als een leerling leren spreken, zegt de profeet Jesaja. Om met het woord van God de vermoeide te ondersteunen. Het woord van God, want God wekt elke morgen mijn oor om te horen zoals leerlingen doen. En dat betekent voor mij dat we iedere dag opnieuw mogen beginnen. Dat het niet van mij of van jullie afhangt, maar dat we met lege handen mogen komen als leerlingen. En dat God ze vult met zijn woord, zijn liefde. En dat mogen wij delen. En de volgende. Die hoort bij de barmhartigheid. Wees barmhartig zoals jullie Vader, zoals God barmhartig is. De kern van de bergrede van Jezus. Waar we ook als kleerstelingen in Nijkleerster opnieuw proberen uit te leven. Waar we met elkaar altijd opnieuw uit proberen te leven. Hoe Jezus vertelt over Gods koninkrijk en Gods barmhartigheid. Dat mogen wij oefenen als leerlingen. En dan heb ik nog een kraal. Dat is ook een bijzondere. Die hoort bij Psalm 32. Want ik ontdekte deze week ook dat ook die Psalm 32 hoort bij deze zondag. Dat wist ik niet eens. Maar Psalm 32, daar staat in de oude Nederlandse onberijmde vertaling: zolang ik zweeg, kwijnde mijn gebeente. Als je je stilhoudt en alles maar opvreet, dan worden je botten ziek, dan word je ziek. En ik heb die psalm van iemand gehoord die tegen mij heeft gezegd: jij mag vertellen wat er in jou is. En zo mogen wij allemaal vertellen wat er in ons is, want dat doet ons goed. En dat zegt Psalm 32. Ik heb alles aan God gezegd. En dan staat er verderop in die psalm, in vers 8. En wonderlijk, hebben jullie dat gezien voor op de liturgie? Dat is een mooi borduurwerkje. Psalm 32, vers 8. Dat hebben we gevonden in de dingen van Kees zijn moeder, van oma. Ik weet niet of het hun trouwtekst was of dat zij dat als jonge dame heeft geborduurd. Maar Psalm 32, vers 8, die was belangrijk voor haar. En daar staat: ik wil jou leren en de weg wijzen die je moet gaan. Jou raad geven terwijl ik mijn oog over jou laat gaan. En dat heeft mij geholpen door de jaren heen. Mogen vertrouwen dat God de weg wijst. En dat God zijn ogen over ons laat gaan. En dan heb ik nog 1 kraal over. En dat is voor alle schatten die nog kunnen komen. Ja. En dan wil ik dus jullie vragen om straks jullie schat te ontvangen. Daar kun je eventueel zo'n mooi armbandje van maken. Maar ik wil jullie vragen om te overwegen wat jullie schat is.
En om daar met de anderen over te spreken, om dat samen te delen. Om de rijkdom van de liefde en de goedheid te ontdekken. Er zitten ook van die verbindingskraaltjes tussen. We hebben gisteravond ontdekt dat het een beetje moeilijk is om daar doorheen te rijgen. Maar de dingen in het leven zijn ook niet altijd zo heel eenvoudig. Dus dan moet je even je best doen. Dan moet je volhouden. Dat is het laatste wat ik wil zeggen. Ik heb geleerd over een trappetje van hoop. Dat staat in Romeinen 5. Paulus zegt, als je in die misère zit, dan is dat misschien in zekere zin zelfs wel goed. Ja, ik durf het bijna niet eens te zeggen. Maar Paulus zegt juist in de misère, daar leer je volhouden. En door die volharding leer je betrouwbaarheid. Betrouwbaar zijn. En door die betrouwbaarheid ontstaat er hoop. Geloof, hoop en liefde, ze staan hier op het orgel. Het anker, hoop, het anker in ons leven. En als Paulus bij die hoop aankomt, dan zegt hij, en dan zal de geest van God komen en die zal jou volgieten met de liefde van God. Ik hoop en bid dat we allemaal dat trappetje van hoop mogen gaan, die geest mogen ontvangen en de schatten met elkaar kunnen delen. Laten we een moment stil zijn. Amen. En nou hebben we weer iets wonderlijks. Want ik had in de liturgie gezet dat we zouden luisteren naar de muziek van het pelgrimsgebed van Amanda Strijdom. En ik had al een mooi filmpje opgezocht op internet. Maar toen kwam er opeens een idee om dat hier live te gaan zingen. Dus we gaan horen van Anna en Douwe het pelgrimsgebed van Amanda Strijdom.
samen bidden. En voor de gebeden wil ik graag nog zeggen dat, het werd net al aangekondigd, dat de collecte bestemd is vandaag voor Hope Prison Ministry. En dat is, van de week zei de kerkraad dat ik een doel voor de collecte mocht uitkiezen. En Anna die heeft een vriendin in Zuid-Afrika, die werkt met gevangenen. En ook gevangenen die dus weer vrijgelaten worden, om hun een goede start te geven, zodat zij weer een goed leven kunnen gaan leiden. Sterk kunnen worden en ook leiding geven. En daar willen we graag vandaag 1 collecte voor houden. En daar willen we ook voor bidden. We zullen samen bidden. Marco die zal afsluiten. En daarna, na het gebed, zingen we samen het Onze Vader met de Friese tekst God van vier en hein us heit. En probeer allemaal maar mee te zingen. Komt vast goed. Zullen we samen danken en bidden. Dank u wel, God, voor deze dag. Dat wij samen mogen zijn. Dat wij de schatten mogen ontdekken die u ons geeft. Uw goedheid en liefde. Uw trouw en barmhartigheid. En wij bidden, God, dat wij daar voluit uit mogen leven. Zo willen wij u danken voor al het goede in ons leven. En wij willen u ook bidden voor mensen die kracht nodig hebben. En zo denken wij vandaag aan Ali Pars en aan Tabe van der Veen en aan allen die wij in ons hart meedragen. We willen ook bidden voor alle mensen die werken voor Hope Prison Ministry. En alle mensen die zij proberen te bereiken. Wij bidden om hoop, God, in iedere hopeloze situatie. Ik wil u danken, God, voor het werk dat ik mocht doen. Ik wil u ook danken dat nu Marco Roepers klaar staat om ook in deze gemeente voorganger te zijn. En ik wil u bidden, God, om uw zegen over de gemeente en haar predikant. We willen u danken voor al het werk dat dominee Tietje in onze gemeente heeft gedaan. Voor al de dingen die ze heeft ondernomen en voor alles wat ze voor ons heeft betekend. En we willen ook bidden voor haar, nu ze ermee stopt om gemeentepredikant te zijn en met emeritaat gaat. We willen ook bidden voor haar werk in Nijkleester. We bidden ook voor Nijkleester en voor de toekomst daarvan. Wilt u dat werk zegenen? Wilt u ook ons als gemeente blijven zegenen? Wij hebben u zo hard nodig. Wij kunnen echt niet zonder u. Geen dag. Geeft dat besef bij ons door mag dringen. Wij kunnen niet zonder u. Wij bidden u voor deze wereld waarin wij leven. Die wereld met zoveel geweld en wanhoop. De oorlogen in Oekraïne en Gaza. Geef toch uitkomst. Geef toch hoop. Geef toch liefde. Want u bent liefde. U bent de bron van liefde. En toch hebben wij een tekort aan liefde in deze wereld. Geef dat wij
hier in Arem en Kimswerd, in Friesland, bronnen van liefde mogen zijn. Dat wij dat door mogen geven, dat daar meer liefde komt. Want dat is de schat in de akker. Goede God, wat wij op ons hart hebben, leggen wij u in stilte voor. God, u hoort. Uw Zoon heeft het ons zelf gezegd. En in dat vertrouwen leggen wij onze gebeden in uw handen. Amen. En dan zingen wij nu het Onze Vader, God van Vier en Hein, uw hart. Is er nu gelegenheid om uw gaven te geven? Ja?
Dan volgt nu het formele gedeelte, waarin ik Tietje formeel toespreek. Gaan we zo staan? Is dat goed? Ja? Of gaan we zo staan? Dan staan jullie bij niks, dan willen jullie niet. Dat willen jullie absoluut niet. Oké, dan doen we het zo. Ja? Ja. Geliefde zuster, vandaag eindigt uw dienstwerk als dienaar van het woord te Arem en Kimswerd. Eenmaal bent u in het ambt bevestigd van dienaar van het woord. Daarbij hebt u uitgesproken dat u de Heilige Schrift aanvaardt als bron van de prediking en als enige regel van het geloof. En dat u zich wilt verzetten tegen al wat daarmee strijdig is. U hebt beloofd geheim te zullen houden wat vertrouwelijk te uwer kennis mocht komen en uw taak te vervullen overeenkomstig de orde van onze kerk. Wij laten u gaan en zeggen u dank voor de overtuiging, de inzet en de liefde waarmee u tot hiertoe uw dienstwerk in Christus kerk hebt vervuld. Wij hopen dat u zo mogelijk en waar nodig de kerk zult blijven dienen met de u geschonken gave van hoofd en hart. Laten we bidden. Het past ons Heere God u dank te zeggen voor de toewijding van deze dienaar van het woord, die afscheid neemt van deze gemeente. Voor haar volharding en trouw prijzen wij u, bron van alle goed. Bevestig het werk van onze handen. Ja, het werk van onze handen. Bevestig dat. U die blijkens de kracht die in ons werkt bij machten bent oneindig veel meer te doen dan wij bidden of beseffen. U zij de heerlijkheid in de gemeente en in Christus Jezus tot in alle geslachten van eeuwigheid tot eeuwigheid. Amen. Dan zingen wij nu het slotlied, maar voordat we het slotlied zingen, wou ik u verzoeken om na de zegen weer te gaan zitten voor de toespraken die dan zullen volgen. We zingen nu slotlied gezang 425. Staan. maar het goede van God, om dat te delen met de mensen om u heen. De genade van uw Heer Jezus Christus,
en de leefde van God. En de meerskip van de Heilige Geest. Wees bij hem alle eer. Ik weet van vroeger nog, als we dit soort diensten hadden als kind, dan dacht ik, oh nou, dan komen al die woordjes ook allemaal nog. Want het was altijd al zo'n lange dienst. En daarom zal ik het kort houden. Als voorzitter van de kerkenraad van Aram Kimzert mag ik jou nog even toespreken, Tietje. Want je hebt hier ruim 11 jaar, ben jij hier onze voorganger geweest. En dat was tot volle tevredenheid, mag ik wel zeggen. Ik zal even een paar dingen opnoemen die je hier gebracht hebt. En dat is, je hebt het gebruik van de Friese taal met 280% bevorderd. Ja, dat is in ieder geval één ding. Dan heb je heel erg meegedaan om ook het dwarpsmeer hier in Aram te krijgen. Je hebt meegedaan met de deelwinkel om die op te zetten. Je hebt activiteiten voor Pierstee gedaan. Je hebt de PPP-bijeenkomst, de patatpizza voor de jongeren. En ja, dan heb je nog de gezamenlijke startactiviteiten en inspiratieweekend. En zo kan ik nog wel een tijdje doorgaan, maar dat doe ik lekker niet. Eén ding, en dat vond ik in het kerkblad. Ik heb de afgelopen tijden 2 kerkbladen nog even doorgesnuffeld. Want daar stond het een en ander van jou in. En één ding stond er en dat was een van jouw zwakheden, maar ook weer sterkheden, heb je gezegd. Het perfectionisme. En toen dacht ik, ja, wat jij vaak wel eens noemt als een van jouw activiteiten, of een van de dingen die we hier in de gemeente gedaan hebben, dat was de Passion. Dat was een activiteit waarbij jong en oud samenwerkten en waarbij we toch iets opgezet hebben met z'n allen in het dorp. En toen dacht ik ineens van ja, misschien heb je toen wel gedacht van, nu blijft de jeugd er ook bij betrokken. En ik heb ze een beetje geraakt. En daarbij dacht ik ook aan, van de week moest ik nog een stukje schrijven voor het voorwoord, voor het kerkblad. En toen dacht ik ineens aan Eli. Eli op de Karmel. Eli bereikte daar zijn hoogtepunt, zou je kunnen zeggen. En toen dacht hij van, nou heb ik ze. Want ik heb hier een overwinning bereikt. Maar even later moest hij het land uit, want hij was bang dat Izebel hem zou doden. En ja, dat heb je vaak met perfectionisten. En Eli zal ook wel zo iemand geweest zijn. Als het dan net niet lukt, dan kun je ook in de put raken. En Eli, die raakte ook in de put. Hij vluchtte naar de woestijn en hij zei tegen God, alsjeblieft, laat mij hier maar sterven, want ik ben de enige nog. Dat bleek toch verkeerd. Want achteraf bleken er nog 7000 mensen hem te willen steunen. Maar op datzelfde moment zei God ook van, Eli, ik heb een opvolger voor jou. En wij hebben ook een opvolger voor jou. Toen Elisa zag, gooide hij zijn kamelenmantel naar hem toe. Maar zei, jij zult de toga waarschijnlijk niet naar roepers gooien. Want die zul je misschien nog eens een paar keer nodig hebben. En ik zie jou er ook nog wel voor om later met je kleinkinderen een spookje te spelen in Kimzert. In die, ja, zo iemand ben jij ook weer.
herinnerd worden als iemand die hart heeft voor de zaak. Dat vond ik ook. Nou, dat was je. En dat ben je. Je hebt hart voor de zaak. Dat hebben wij allemaal kunnen ervaren. En toen ik deze map van gemeenteleden die een herinnering en een wens voor jou opgeschreven hebben, nog even vlug doornam, toen kwam ik allemaal zoveel woorden tegen die daar ook van getuigden. Hart voor de zaak. Nu komt je nieuwe leven. Je blijft natuurlijk een gemeentelid. Je gaat waarschijnlijk heel veel doen voor Nijkleerster. Maar je kunt misschien de tijd ook besteden om eindelijk die wedstrijd met Kees aan te gaan van wie maakt nou de lekkerste lasagne en de heetste boontjes. Want ja, daar heeft Kees natuurlijk altijd alle tijd voor gehad en jij niet. Maar dat kan natuurlijk nu ook gebeuren. Je kunt je huis opruimen, maar ik vertel je nu al uit eigen ervaring dat dat veel langer duurt dan je denkt. Want je komt zoveel dingen tegen die herinnering geven, dat je misschien ook een heleboel spullen toch maar weer terugzet op de plaats van nou nu nog maar niet. En dan heb je natuurlijk de kleinkinderen. En de kleinkinderen, ik weet ook uit eigen ervaring, kleinkinderen dat zijn de lichtjes in je leven die je altijd weer jong laten wezen. En daar zul jij ongetwijfeld ook heel veel plezier aan beleven. Elk eind is een nieuw begin. Dat las ik ook. Nou, Tietje, wij wensen jou God zegen toe in het vervolg van je levensreis. Namens de PKN-gemeente Arem-Kemsert en ook een klein beetje Achlem-Hitsum, want daar heb je ook het een en ander gedaan. Hartelijk bedankt en we wensen jou God zegen toe. Oh, wacht even. Dat was ik bijna vergeten, maar gelukkig, ze zei al tegen mij, Teun, niet vergeten. We hebben natuurlijk nog een cadeau. Niet alleen dit, maar er zal nog wat tevoorschijn komen. Ja, en nou weet ik niet waar het cadeau is gebleven. Ik had het hier neergezet. En er is iemand die heeft er met zijn fikken aangezeten en hem weggehaald. Wie? Wie heeft het gedaan? Wie is aan het cadeau geweest? Kijk, dat is ook zo met kleine kinderen. Als je op het plein staat, wie heeft het gedaan? Ja, niemand heeft het gedaan. Maar het is ondertussen is het wel verdwenen. Wie? Kerkenraad, wie heeft het gedaan? Heb jij het gedaan, Nicky? Titie, ben je eraan geweest? Ik zou het zo bedenken dat ik dat heb gedaan. Ja. Alles heb ik gedaan. Nou wil je niet weten wat er in me opkomt. Dit was niet de bedoeling. Ik ga het weer terughalen. Daarom was ik zo pissig dat het verdwijnen was. Het is hartstikke bereikbaar. Net zoals mensen. Dat zou echt weer iets voor mij zijn. Om daar tegenaan op te gaan. Cadeau wordt neergepakt. En dat hebben ze bij de kwakkeltje gedaan. Weet je wat kwakkeltje is? Ja. Daar kom je op straat. Dus hij kent me ook al wat. Dus samen met... Samen met de meneer van het kwakkeltje, ik ben zijn naam even kwijt, hebben we dit een klein beetje in elkaar gebouwd. Van ideeën, kleuren en hoe doen we dat? Nou, ik vind van mezelf dat we er hartstikke leuk uit zijn gekomen.
Ik hoop ook dat jullie dat straks ook zeggen. Toen dominee hier binnenkwam, toen waren we nog net bij elkaar, of net nog niet, hè? Gereformeerd en hervormd. Nou, ik mocht in ieder geval toen van de hervormde gemeente iets tegen je zeggen. En toen vroeg ik je ook, Tietje, wil je opstaan? Wil je nu ook opstaan? En toen had ik een hart bij me, ik weet niet of je het nog weet. En in het hart, daar zat iets. Wij konden je geen huis aanbieden. We hebben geen huis meer voor een dominee. Maar dan kon je wel een sleutel aanbieden van het lokaal. en daar hadden we nog een kamertje en daar kon je dan je dingen doen voor de gemeente. Gelukkig verkocht je het huis in Weesum en had je een mooi plekje in Kimsert heb je gevonden. En daar woon je nu nog. Ik denk dat je het eerst maar even super voorzichtig mag uitpakken. Dat cadeau is er om uitgepakt te worden. Dus als je dat heel langzaam omhoog doet, papiertje voorzichtig eraf. Ik heb er zelf een verhaal bij gemaakt. En ik dacht om deze preek niet te lang te houden, zoals Teun zei, heb ik het vanochtend nog even op papier gezet. De uitleg van de betekenis voor het cadeau van dominee Tietje Hipma. Wat je het eerst misschien opvalt, is de figuur in het midden van een hart. Het hart. De kleur lijkt soms blauw, zoals nu. De kleur van het hemelse. Maar als de zon erop schijnt, verandert de kleur in parelmoer. Parel, als een parel in Gods hand, wensen we Tietje toe op haar verdere levenspad. Het hart staat voor de liefde. Dominee Tietje deed haar werk uit liefde voor de mensen. Zij mocht graag schat graven in de mensen. Wat hen bezig hield, waar ze moeitjes mee hadden. Om ten eerste er te zijn als een luisterend oor. Waar ze over nadacht en dan de betrokken mens ging bevragen. Soms heel moeilijk vragen. Ik ben er zelf getuige van. Om zo met elkaar dieper in de problematiek te duiken, om iets helder te krijgen. Als je goed kijkt naar het hart, dan kun je er ook vleugels in zien. Engelenvleugels. Om de figuur heen. Tietje was als een engel voor de mensen in haar gemeente. Ze was een graag geziene. Op de vleugels zie je de beide kerken van de gemeentes waarin Tietje dominee was. De Lambertuskerk en de Laurentiuskerk. Dit alles staat op een rots. Dit verwijst naar de eerste leider van het christendom, Petrus, wat rots betekent. Iemand waarop je kon vertrouwen. Hij was een van de 12 discipelen van Jezus. Zijn naam was Simon of Simeon. En Jezus noemde hem in het Aramees Kefas, wat rots betekent. En in het Grieks werd vertaald als Petros. Petrus was de eerste bisschop van Rome. Dan de uitgestrekte arm van het figuurtje. Deze laat een duif los. De duif die vrede betekent. De duif was een boodschapper van God. Denk maar aan de duif bij de doop van Jezus in de Jordaan. De stem van God klonk: waarlijk, dit is mijn geliefde zoon. De duif die met een groen takje in zijn snavel terugkwam bij de ark van Noach. Ten teken dat de aarde weer droog was na de zondvloed. De deuren van de ark konden open en er was een nieuw begin. Een nieuwe schepping van de aarde. Het karakter van een duif is, hij wordt in de vreemde omgeving losgelaten, maar hij komt altijd weer in zijn vertrouwde til terug. Duivenmelkers die zullen het beamen. Zo laten we Tietje Hipma als leider van onze gemeentes vrij. In het vertrouwen dat zij ook weer terugkomt in haar vertrouwde til. Tietje Hipma,
Wees welkom in onze gemeente als gemeentelid. Ja, zak en dik, hè? Goedemiddag. Tietje. En alle mensen hier op de hinnen. Vroeger, thuis, toen leerden wij van ons huid en mem dat we net grutsk wezen mochten. En als we dan een keer thuis kwamen met een grut verhaal en grutsk wien, dan zou je huid moest net zo pochen. Als het pochen was, dan pocht maar uw noor. En daarom wil ik jou het vrij en onbeschromen pochen hoe tietje. En grutsk wezen. Ik hoor het kwad, maar ik ken die op een aantal manieren. In de eerste plak heb ik de ken leerd als collega. Ik zou dat je nou al oud collega stiert, maar dat blijven we wel. Als collega in de werkmeerschap en door weer trouw. De kerst op de jongen. En dat is geweldig. Ik leerde die kennen in de kringen, in de ronden van het Christelijk Fries Zelschap. En later werd dat Kruispunt. Daar wist een inspiratie voor het Friesk. En het gebruiken van het Friesk in kerken. Daarom ken ik dit alleen nog maar in het Friesk zeggen. Door was collega lesjaan in de cursus Leeuwen in Friesland. Together met Leeuwen, die hier zit. En Alex, ik weet niet dat hij hier is, Tietje, Do en ik. En daar wist ik een inspiratie voor u. En daar ging de wij, denk ik theologisch ook van de theologie zat we dat hier in het protestantisme meer en meer dat die beweegt naar de Frieske groen, naar de Frieske taal, naar het libben en joer te die. En niet alleen nog maar naar wat we fout doen, maar ook naar wat we goed doen. Zoals in een laatste stukje nog schreeuwen hast, hoe Pelagius dat het goede in de mens er ik in zit en schepen is. En in het laatste plak heb ik dat kennenleerd als kleersteling, als mijn kleersteling en dus blijven collega's bij naar kleerster. En wat wij mooi vinden van die, en dat is, dat probeer je allemaal, maar ik heb het gevoel dat het dorst. Dat dorst was saist en saist was dorst. En wat we joet, ja, dat ze zeiden, de zilversprekingen van de bergenreden, dat is dus basisspiritualiteit. Ik merk, dat het niet alleen nog saist, maar dat is het best. En daar verbinden wij grutsk op die. En wil ik onbeschromen hoe die pochen. Eigenlijk heb ik het heel makkelijk, want ik sluit me geheel aan bij de vorige sprekers. En namens de werkgemeenschap, dus de collega's in de regio, Tietje, heel hartelijk bedankt. Je was een sieraad voor onze werkgemeenschap en daarom hebben we ook een cadeautje in de vorm van een sieraad. Waarin volgens ons tot uitdrukking komt jouw zorg voor de volledige mens. Die in Gods licht tot ontplooiing mag komen en mag leven en genieten in Gods licht op aarde. Dus we hopen dat het cadeautje daar nog vaker aan herinnert.
Ik ben iets kleiner dan Hinne, geloof ik. Zeg Jan, is er nog een pagina hierachter? Dan zijn er nog meer sprekers dan dit? Dan kijk ik even naar mijn kerkenraad. Want er staat dat ik zou spreken namens de kerkenraad. Maar dat hadden wij niet afgesproken dat ik dat zou doen. Beste Tietje Hipma, dominee in Arem en Kimzut. De kerkerie van Achlem-Hitsen had mij vrij om even een wutje te doen bij de gelegenheid van jouw oorskier. Ik zeg even Jo en dominee. We zeiden altijd Tietje en Henk en Do, maar bij deze gelegenheid zeg ik Jo en dominee. Allereerst wil ik de skymerken van dominee Tietje nemen, zodat ik die ondervoen heb. Enthousiast van ideeën en plannen. Fleurig van aard. Serieus. En verbindend in haar werk. Deze fjouwerpilders zijn een hele goede combinatie in het algemeen en van een dominee in het bijzonder. Daarbij ook nog creatief in dwan en litten en ook in het vinden van oplossingen als het wat dreigt. Dus heel dol geen lek of brek? Gelukkig wel. Ze is nog net heel erg verklaren. En er moet al wat balans blijven. Het kwam wel eens voor dat ze wat vertelde en zei, ja, nou hier ik een boekje of ik hier een versje en dat zoek ik nou meenemen, want dat past er dus zo mooi bij, maar dat lijkt nog bij mij thuis op het bureau. Ja, dat krijg je hè, met het klimmen der jaren. In Geefriesk het kluwen van de jaren. Maar goed, als het net slimmer wordt, elke keer vergeet wel eens wat. Wat ook opvalt, de muzikale dominee, maar de gitaar. En de Friesinnige dominee, die haar memmetaal maar varkaar roept. En dan wel in Geefriesk, hè. Zie je in het Fries dicté van Omroep Friesland, ik maar een peer vlatekes had je het. Ik ga dominee Tietje voor het eerst kennenleerd op 16 maart 2015, dus alweer een heel skoffelien. Op de eerste geerkomsten van de Haagcommissie, die we doen nog gewoon werkgroep nemen. Het doel dat wij stelden weer het onderzoeken van mogelijkheden ter geerwerking van de kerkelijke gemeenten Arem, Kimswerd en Achlem-Hitsen. Het weer wel duidelijk dat wij die geerwerking ziekje moesten om op kerkelijk meet beter werkje te kennen. En ook giet het te vier om alle ontwikkelingen en uitvierde plannen te nemen. Maar ik denk aan de maatschappelijke diensten, vooral ook bij de vieringen, zoals Kwartlien op de Pinksterviering op het Keertsveld van Hitsen. Ook de maatschappelijke startstein, maar ook denk ik aan de Inspiratieweekend en de PPP-party, al val ik zelfs daar vanwege mijn leeftijd 4 boeten doelgroep. En aan al die verschillende activiteiten hebben we jouw steentje, nee, daar hebben we jouw steen in grote mate om bijdragen. Ook in geerwerking met dominee Marco Roepers. Montekoe, wat ik vanmiddag ook weer zien heb, aanschouwelijk onderwijs, dat leidt ik heeg in het verhandel. Hè? Daarvoor, en ik van jouw oren werkzaamheden die te mij annex binnen, wil de kerkerie van Achlem-Hitsen jou hartelijk bedanken. Ik weet zeker dat jou het proces naar de fusie, mijn belangstelling, volgen zullen. Dominee Tietje Hipma en ik Kees
heel goede en zoene jaren en een zinvolle invulling van de toekomstige jaren toewensen. U wens, het giet je en je familie goed. My God zijn. Ja, en nu, bij het afscheid vanzelf een cadeau. En dat wil ik eigenlijk wel doen. Ik heb denk ik mijn assistenten nog even nodig. Dat wil ik even doen in de stijl van Tietje. Mijn liedversje. Hier liedversje, net in het Latijn, hè. Dus op zijn Titiaans. Ik had er geen gitaar bij. Het is op wijze van daar bij de slachterdijk. Wij jouwen nee. Wij jouwen een cadeau voor jou. Daarbij. Nee, net bij de slachterdijk. Dat is een grapje. Wij jouwen een cadeau voor jou. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Wij zijn de cadeau voor jou. Daarbij. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Nou, ik zal wel al, hè. Daar maak ik er net vol van. Dat doet maalkoor, hè. Wij jouwen een cadeau voor jou en daar jij de bonken bij. Wij jouwen een cadeau voor jou. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Wij jouwen een cadeau voor jou. Daar jij de bonken bij. Daar jij de bonken bij. Dit is net direct. Nee, kijk, ik sta in de binnenboek. Maar er zit onder in over. En je weet wel wat het is. En de jij de mond erbij. En het is net de wonderbom. Ik ben groenrozen opgroeid in aardgroen. Nou, als dat net doe, dan ben ik het weer. En waar je wisten je, je geniet je van alles wat groeit en bloeit en al die vergroeit. Nou, dit doe ik. Wij staan er net officieel op, maar dat is dat het altijd met ons gaat. Van de week zie ik wat te denken hoe het afscheid van dominee. En toen dacht ik, ja, dan met wij als kinderkerk natuurlijk, ik even wat ontwaan. Nou ja, even een nieuwe appgroep opzetten en het weer samen weer enthousiast. En dat tekent denk ik toch wel uw kinderkerkleiding. Het kan heel lang stil wezen, maar bij u in de app. Maar als er dan wat is, dan komen er weer prachtige ideeën. Wij hebben een prachtige tijd gehad met hele mooie projecten, bijzondere startdiensten in allerlei vormen, met theater, koorkes, maar ook met Timmerdorp weekend. We bouwden met de band de Ark van Noach en op snel beleefden wij een route door het dorp met jong en oud. Onderwijs beleefden wij het hele verhaal. Zo ging dat ik met Christ, musicals, vertellingen, Christkuiers, Palenpeesten, zoals wij dat vieren in Arem, maar de palenpaasentakken en fruitbakjes. Maar ik het afscheid van de band van de Bennetjerken. Nou, we hier een keer betocht dat het leuk was dat de band filmpjes voor haar maken, om wat over haarzelf en de oude jaren te vertellen. Nou ja, dat weer nog vader mobiele tijd. En dominee hier zat zij van alles het, maar al haar schatten en bakjes en dingetjes en ditjes en datjes. Ik een camera en met al haar geduld kwam het er weer prachtig op. Wat hier we altijd een willenmeisje aan. Dit zei ik heel vol over wat wij bedenken konden meisje aan. Maar dominee hier ik altijd inspiratie. Heel veel attributen, boekjes, versjes, van alles. Het weer nooit saai. De binnenzaal heel wat shitjes planten en we hopen dat het vrucht moet dragen.
De band heeft een mooie basis mooi gekregen. Nou ja, dan willen wij graag een cadeau, Jan, van u. En het Akkie, die het echt mooi ontvreubel in wist, wat dan ik weer bij Akkie past en wat ik bij dominee past. En dat kan, denk ik, haast een heel mooi een plakje krijgen. Maar we hebben ook nog 2 bjemkes van je hellen. Een appel en een prommebeam. Om van te smullen en van u te delen. Als er skielk een lekkere appel- of prommetaart vermakken worden kan, dan komen wij graag nog eens even op de koffie om herinneringen op te hellen. Maar Akkie, Bonnie, Simone, Richt en ik. Ja, dat kan ook samen, Marco, dat mag ook. We mogen dat ook samen doen. Als je... oh. Ik wil graag wat vanuit de PPP, het COC's, want we hebben hele mooie bijeenkomsten gehad. Maar dus pizza, pannenkoeken, parties. En dan moesten dominee Marco en ik weer onder het pannenkoeken bakken, stapels. En dominee Titie, die maken heerlijke pasta of maar sauzen en pudding. Dat weet ik maar een P. We moesten elke keer eigenlijk wat oors bedenken wat we eten gingen maar een P. Dus dat was altijd wel een uitdaging. Van de band heb ik heel soort mooie dingen gekregen. Ik weet net zo... Daar dingen even naar voren komen, ja? Nog iemand? Ja. Ja, dat heb je in de gaten. Vanuit de vrouwenvereniging willen we dominee heel hartelijk danken voor alle jongen dat ze bij ons wieren, bij een Christviering, bij een Peerskeviering, of wat we ergens bij ons zien. Een vraag wie het altijd wordt en er wie altijd een oplossing. Een aardig ietsje van de vrouwenvereniging Malkarien van Arem. De microfoon is moe. De microfoon is moe. Maar misschien is er nog iemand die iets wil zeggen? Geloof het niet. Nou, Tietje, ik wou alleen even namens mezelf spreken. Toen ik in augustus 21 had de beroepingscommissie gevraagd tijdens beroepingswerk voor Achlem Hitsum om met jou kennis te maken. Wat ze niet wisten, en ik had het ze ook niet verteld, dat toen mijn vrouw predikant werd in Sneek, toen kreeg ze
een mentor toegewezen, omdat het haar eerste gemeente was. En dat was Tietje. En we zijn nog bij Tietje geweest in Winsum op de fiets in de vorige eeuw. Dus we kennen elkaar eigenlijk al heel lang. Al bijna 30 jaar. Maar de samenwerking was geweldig met jou. Toen ze me vroegen of ik jouw opvolger wou zijn eigenlijk. Toen was ik wel wat geïntimideerd. Door al het werk wat jij verzet. En dat ik dat ook allemaal moet doen. Ik zei, dat red ik niet. Dat is te veel. Maar op de PPP-party, als er geknutseld moest worden, dan zorgde jij voor stapels knutseldozen waaruit geknutseld kon worden. Dat doe ik echt niet. Maar zeiden de gemeenteleden, je hebt ons toch, dus jullie weten waar je voor moet zorgen. Jullie hebben heel wat op je genomen. Ik wou je ook een cadeau geven. Ik heb je boekenkast gezien. Nou, ik weet niet wat ik daar nog aan toe kan voegen. Maar jij bent altijd van het creatieve. Dat vind je heel belangrijk. Dat je iets zelf maakt. Dat je iets persoonlijks geeft. Dat wou ik jou geven. Iets wat ik zelf heb gedaan. Waar ik met licht heb geschreven. Dat wou ik jou geven. Nee hè, hij is weg. Ja? Oké, ja, hij doet het weer. Het is een analoge foto die ik in mijn doker heb gemaakt met mijn analoge toestel. Dus van de laatste PPP-party, de zon scheen heel mooi naar binnen. En toen dacht ik ga een foto maken. Ik vind zelf niet dat ik er goed in ben. Een foto is een cadeautje wat je krijgt. Je klikt en je denkt, oh wat een mooi beeld is het geworden per ongeluk. Zonder dat ik er iets voor heb hoeven doen of zo. Een cadeautje. Dat is een foto, ik wou het aan jou geven. Ben ik de laatste? Hè? Ja, dus nou, hartelijk dank Tietje. Wil jij nog iets zeggen, denk ik, of niet? Afgelopen Pinksterweekenden waren we met de kleerstelingen bijeen in Nijkleerster. We begonnen met een ronde dat iedereen een woord mocht trekken. En ik trok het woord genoeg. Dus ik denk, het is genoeg, we gaan naar de koffie. Maar ik mocht daar iets bij vertellen met het woord genoeg. En toen kwamen we uiteindelijk uit bij mijn genade is u genoeg. En daar wil ik vanmiddag graag mee afsluiten. Dat God zegt, mijn genade is voor jullie genoeg. Dank voor alles wat jullie gezegd, gedaan, gegeven hebben. Dat we zo samen mochten leven. Het gaat jullie goed. God zegen. Zo naar buiten lopen, dan ga ik er ook even staan. Nee, en niet naar buiten, maar een rondje, want daar is koffie. Daar is dus koffie. Dus een mooi rondje lopen. Ja?